Nou, in dit filmpje ga ik laten zien hoe je een groter stuk gesteente met, zoals jullie zien, een dichte geode nog, waarschijnlijk kwarts, maar dat weet ik nog niet. Hoe je het blok kunt verkleinen, of hoe je in ieder geval deze geode eruit krijgt. En dat op de meest goede manier, zonder het te beschadigen. Ik heb die vraag al vaker gehad namelijk, en ik denk dat ik dat nu een keer laat zien. Dus, ik begin ermee met mijn geolooghamertje. Een niet te zwaar hamertje, want anders dan kun je wel heel hard mappen. Maar is de kans dat het kapot gaat in dit geval ook groter. Maar ook, je moet ook altijd kijken hoe het blok eruit ziet. Nou, het ei zit hier op de zijkant. Hier zit zo te zien nog niks. En als je bij geode gaat kijken in de gesteente, dan hou je altijd rekening mee dat je eerder hier gaat slaan dan dat je aan deze kant hard gaat mappen. Sowieso nooit op de geode slaan, want dan gaat hij natuurlijk stuk. Daarnaast ga je kijken hoe het blok er verder uitziet. Nou, hier zie je verder niks opvallends. En ik bedoel hiermee met opvallends scheuren bijvoorbeeld. Kijk, dit is vrij massief. Je ziet hier wel dat een stukje al weg is, maar dat is niet belangrijk. Maar je gaat kijken naar scheuren in het gesteente, waar je eventueel kunt gaan slaan of die je verder open kunt maken. En dan valt verder niks te zien. Nee. Nou, dan gaan we weer verder kijken. Zien we hierboven nog iets, en misschien hebben jullie het al wel gezien, maar hier loopt wel een scheur. Het is misschien maar een klein scheurtje, maar als je verder gaat kijken, en ik hoop dat dat goed te zien is, loopt hier een scheur richting het ei, richting de geode. En hier, kijk, daar loopt ook iets van een scheurtje. Aan deze scheur heb je op dit moment nog niks, maar dit stukje kunnen we er dus wel afslaan. Het zou namelijk moeten kunnen betekenen dat als je hierachter gaat slaan, dat dit stukje er zo afgaat, of richting het ei zo afbreekt, zonder dat dit beschadigt. Dus, dan gaan we kijken wat dat er lukt. Nog een tip is, sla niet met de punt, sla met de platte kant. En sla ook altijd niet heel zachtjes kloppend, maar sla in één keer goed door. Dan kan de scheur in één keer barsten. En één tik is in dit geval minder erg dan heel veel kleine zachte tikjes. Nou, breekt al een klein stukje af. Ja. Ik heb hem nu 2 tikken gegeven en hier is duidelijk te zien dat het naar de geode gaat. Dat kan betekenen dat hij doorscheurt. Dus ik vind het een beetje risico om hier nu te gaan slaan. Maar een voordeel bij deze geode is, die zit al vrij los in het gesteente. Je ziet hier omheen niks zitten. Hij zit misschien zelfs al een beetje los. Dus dat is een voordeel. Het kan ook zijn dat de geode vast zit met de schil, waardoor dat hij niet loslaat, maar ook direct breekt. Maar in dit geval is dat niet zo. Dus ja. Ik zie nu trouwens ook dat hier een scheur bij is gekomen. Ik vind het toch een goede vraag, hoe nu verder. Ik kan kijken of dat ik dan hier een scheur maak, zodat hij zo klapt, dat dit stuk er zo afgaat. Ik zie hier ook geen scheur. Even kijken. Ik ga in ieder geval verder door hier te slaan. Er zou eigenlijk geen risico moeten zijn. Nou, en daar gebeurt helaas nog vrij weinig. Dus ja, dit heeft verder geen invloed op elkaar. Dus dan ben ik toch geneigd om hier even te gaan slaan. Stukjes afpellen. Ah, kijk, zoals jullie nou zagen. Oh, dit stuk schoot hier vanaf. Maar hier komt nu ook een scheur deze kant op.
Nou, op dit moment, aangezien hier een scheur loopt en die loopt er naartoe, maar het ei zit eigenlijk al redelijk los in de steen en niet vast aan het moedergesteente, vind ik deze scheur en deze scheur die hier komt een goede combinatie om dan links hier te gaan slaan, kijken of er dit stukje eraf gaat en misschien het ei ook al ermee uitvalt. Als ik namelijk hier ga slaan, vind ik te dichtbij. Als ik hier begin, dan gaat die scheur wellicht zo doorheen. Nou, je ziet het. Perfect. Dit stuk is inderdaad naar beneden gekomen. De zijkant hier ook. En ik denk dat ik hem nu op kan pakken. Zo. Hij zit los. Maar hij wil er net niet uit. Nou, dit stukje kan los. Even kijken. Misschien als we hem... kijk. Zo kun je het dan beter zien. Heel voorzichtig er nu uithalen. Ja, komt hij al. Nou, de geode is uit de steen. Zonder beschadiging, zonder dat hij al door is. Nu even schoonmaken en beoordelen wat het gaat worden. Maar als ik dit zo zie, denk ik dat het een kwartsgeode gaat worden. En dan gaan we zo meteen dit blok kleiner maken. Kijken of er nog wat in zit.